Rob, nou kennen we je toch wel een beetje van hoempa, hoempa, hoempapa, gezelligheid. Ja. En nu lijkt het alsof je een beetje de popkant op bent gegaan. Nou ja, oké. Nee, ik blijf natuurlijk doen wat ik al jaren doe. En dat is een beetje de feestmuziek en de uptempo nummers. Maar ik was zo gecharmeerd van Amy Winehouse. Dat ik daar natuurlijk wat ingrediënten uit heb gejat. Het bekende zit er ook allemaal in. En dat hebben we dan maar genoemd, kon ik maar even. En ik moet eerlijk zeggen, hoe meer ik hem zing, hoe meer ik het doe, hoe meer plezier ik erin krijg. Dus een kindje moet een beetje geboren worden. Die bevalling die is nou lekker op gang. En ik kan wel eens een hele grote hit gaan worden, ja. De single is pas uit. En via de Hives, dat is weer een nieuwe techniek, wat iedereen wel kent natuurlijk. Dan hoor je de reacties. En dat vind ik wel altijd heel prettig, want ik probeer in te spelen op de wensen van mijn fans. Hè? En we zijn helemaal in de noppies met het nummer Kon ik maar even. Het is een beetje poppyachtig en met een TMF-gehalte. Maar zover wil ik niet rijden, want ik ben veel te blij. Want ik ben een verwoed kijker van TV Oranje. Dat ik hem dan regelmatig terugzie met TV Oranje. Maar ook die andere liedjes. En die blijven ook nog steeds even leuk. Nou, ik denk dat je gewoon een beetje bij moet blijven. Dan doe ik weer eens 30 kilo afvallen. Dan kom ik weer wat bij. En dan wacht je de reactie af. Je moet altijd een enfant terrible zijn in de muziekwereld. En als je dat weet te benaderen, dan kun je spreken van een artiest zijn. En dus dat betekent dan dat je regelmatig moet switchen. En niet te veel afwijken van die rails. Maar wel ook durven eens een keer iets te doen wat een ander nog nooit heeft gedaan. En dat is het onderscheidend vermogen van Rob van Daal. Misschien wel, in alle bescheidenheid.